Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij deze nieuwe video van F122 My Team Career Mode. Mijn naam is Gian Anschraven en vandaag gaan we verder voor aflevering nummer 66 hier in Saoedi-Arabië. De allereerste keer dat wij hier gaan racen op dit circuit. Afgelopen 4 seizoenen niet gedaan. Ik vond dat de moeite niet waard, maar nu dus wel. En kijken of die race interessant genoeg is. Maar goed, heb je die vorige video in Bahrein gemist? Zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien? Dat kan recht voor het ietsje. Klik erop en zij die video verschijnen. Het was de allereerste race van het nieuwe seizoen. En we wonnen die race niet, maar pakten wel een podium. Goed verhaal. Alexander Albon won de openingsrace. En wij zijn nog steeds vijfde in de Research and Development programma. Dus moeten zoveel mogelijk updates zien mee te leveren in dit seizoen. Dat had u echt niet verwacht. Hebben genoeg geld om wat dingen aan de faciliteiten te kunnen doen. We moeten ook een rivaal gaan kiezen. En we zitten even te twijfelen, maar gaan gewoon voor Charles Leclerc. De rivaal is dus gekozen. Kijken of Verstappen mee kan komen in deze grote prijs. Gaan de sponsoren vervangen voor betere sponsoren die meer geld op kunnen leveren voor ons. En dan zometeen nog even op de auto plakken en dan is dat ook weer gebeurd. Saoedi-Arabië is een baan, ja hoe moet ik het zeggen, is een technisch circuit waar veel topsnelheid voor nodig is. Want er zijn heel veel lange rechte stukken. Broer, dat is allemaal geen probleem. En ja, dan is het gewoon tijd voor de kwalificatie hier in Saoedi-Arabië voor aflevering nummer 66. Van F122 My Team Career Mode. Daar gaan we dan. Dan zijn we aanbeland bij Q1 hier in Saoedi-Arabië. En kijken of wij door kunnen komen naar het tweede kwalificatiedeel. Het zou mooi zijn als dat gaat gebeuren. Op dit nieuwe circuit. Het heeft een vorm van een mes. Leuk bedacht. Aanremmen, eerste bocht. Gaat goed. Jazeker. Tweede bocht nemen wij ook heel erg mooi. Dat is goed om te zien. Ietsjes te wijd. Einde. Tenminste, we zitten aan het einde van mijn eerste run in Q1. En DRS hier dan geopend. En dan laten wij een 1.30.263 noteren, de snelste tijd in Q1. Nog 2 minuten op de klok en we zijn doorwezen naar een 10e positie. Dus dat betekent nogmaals eruit gaan. Waarom? Iedereen kan zich nu gaan verbeteren en als jij in de pitstraat staat, ja, dan kan je niks en dan ben je gewoon de klos. Dus vandaar dat we er nog een keer eruit zijn gegaan. Pak al wat tijd goed in bocht nummer 1 en 2. Goed om te zien. Gaan er wel wijd en krijgen een tracklimitswaarschuwing aan onze broek. Paars in sector 1, groen in sector 2. Nog 20 seconden op de klok voor Q1. DRS geopend. En dat is een P3 met een 1.29.445. Zijn we aanbeland bij Q2. En kijken of wij het met deze run goed kunnen doen. Dan door naar Q3. We hebben een goede ronde nodig, anders zijn we eruit. Dat weet iedereen denk ik ook wel, dus ja. Groen in sector 1 en 2. Laatste bocht. Met nog ongeveer 30 seconden op de klok. En dat is een P9. Met een 1.29.829. In Q2. En pakken daar een bochtafsnijding. Omdat we te laat hadden geremd voor bocht nummer 1. Zijn inmiddels doorwezen naar een P12.
en de vlag hangt uit in Q2. Kijken of wij ook met deze ronde door kunnen komen. Met paars in sector 1, groen in sector 2 zijn ruim 18e sneller. En we zijn door. Een vijfde positie. Goed gedaan. Op naar Q3. En kijken of wij misschien voor de eerste startrij kunnen gaan vechten. Nog ongeveer 1 minuut en 50 seconden op de klok. Hebben daar helaas de laatste bocht een beetje verpest. Heeft ons wat exit snelheid gekost. En Ocon zit daar misschien te kijken. Wil ons voorbij. Dat lukt niet. En dat mag ook niet. Hij weet dat. En wij behouden gewoon de plek en kunnen de ronde gewoon afmaken in Q3. Groen in sector 1 en 2. DRS geopend met nog ongeveer 30 seconden op de klok. En dat is, ik denk, een P5. Wat wordt het? Het wordt een P3. Een P3 in Q3. Met een 1.28.615. Tweede startrij voorlopig. En dat is ook de uitslag van Q3. Charles Leclerc pakt de pole position. Carlos Sainz na P2. Ferrari in tweetje op de startgrid. Mist hem op 16.000. Maar wij, knap hoor, na de derde tijd pakken Verstappen. En Albon, goed gedaan. En dus op naar de race voor aflevering nummer 66 van F1 22. My Team Car Remote hier in Saudi-Arabië. Daar gaan we dan. We're here today on the shores of the Red Sea in the Lower Hejaz Mountains to visit one of the newest circuits in the Formula One calendar. Jeddah, home to what we all hope is going to be a thrilling Saudi Arabian Grand Prix. So let's take a look at a topographical map of the Jeddah Street Circuit. As you can see, a number of challenging corners for the drivers to master here. We'll see just how much the teams have benefited from their time spent in practice this weekend. And like many street circuits, this track has the potential to punish drivers that get it wrong. Let's hope we avoid any safety cars today. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. A very happy Carlos Sainz will start second. As we continue through the rest of the grid today, we have the Professor, Albon, Max Verstappen, and Perez, Fernando Alonso, Ocon, Russell, and Daniel Tictum, Latifi, Magnussen, Pierre Gasly, and Mick Schumacher, Oscar Piastri, Joe, Yuki Tsunoda, and Robert Schwartzman, Teo Porcher, Stroll, Richard Vachon, and Lando Norris starts from the back of the grid. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today. Anthony Davidson joins me once again in the commentary box. Ant, it's fantastic to have you here with us today, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid? Well, I imagine they'll be starting to feel the adrenaline as they anticipate the rundown into turn one, a bit like preparing to go into battle. The unknown situation will bring nerves, but that's a good thing. It will keep them focused on the moment and on their surroundings as we build towards the start of the Grand Prix. Okay, now that we've got some good points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. We moeten dus opnieuw een top 10 finish zien te behalen in de grote prijs. Een eenstopper medium hard is de strategie. Neem er extra brandstof mee om wat harder te kunnen pushen. En dan gaan we erom beginnen voor de formatieronde. We trekken dus vanaf de derde positie achter de beide Ferraris met Leclerc op pole position. Nou, heel veel informatie, wat we eigenlijk al lang weten van de engineer. Albon na 4, Verstappen P5. En dan zijn we aanbeland bij de gridslots. Gaan we zometeen wachten totdat de laatste auto bij zijn gridpositie is aanbeland. En dan gaan we beginnen voor aflevering nummer 66. Voor de allereerste keer hier dus racen in Saudi-Arabië. Kijken of we ook direct kunnen gaan winnen.
staan in ieder geval goed geparkeerd in de grid. En dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering nummer 66 van F1 22 My Team Career Mode. Voor de grote prijs van Saoedi-Arabië op het nieuwe Jeddah circuit. En de lampen gaan aan en ze zijn... uit en we zijn onderweg komen. Prima weg. Heel goed weg. Bij de vraag is al aan het knokken voor een positie. Wij maken daar een dive om. Daar zit Albon aan de binnenkant. Lukte niet. En de beide vragen hier zij aan zij. Daar profiteren wij van. En hier zitten we opgesloten tussen de beide vragen. Hier aan de... in het midden van die bocht. Sainz gepasseerd. Ook Leclerc gepasseerd. Wielen haakte daar wel een klein beetje in elkaar. Maar het is geen probleem. Desondanks gewoon de leiding veroverd in de openingsronde van de race. Goed gedaan. En nu zit verdedigen ten opzichte van Charles Leclerc en Carlos Sainz. Het gat is 14e. Einde ronde nummer 1 als wij de snelste raceronde noteren met een 1.38.6. En Leclerc zit aan de binnenkant. Ja, maar wij vinden daar mooi een weg buitenom. En het is nog steeds P1. De beide Ferraris nu zij aan zij voor P2. Dat geeft ons wat lucht. Het gat is al gelijk 1.4. Goed om te zien. Nu is het 1.3. Omdat Ferrari snel is op dat rechte stuk. Wij noteren paars in sector 1. Gat naar Verstappen is inmiddels 2 seconden geworden. We zitten in ronde nummer 4 als Sainz. Dit keer met DRS er voorbij is. Daar gaat hij aan de buitenkant. We remmen laat. In de hoop nog DRS te krijgen. En dat krijgen wij, jazeker. En activeren DRS. Maar Sainz heeft de betere auto. Zit aan de binnenkant. Kan er niet langs. Wordt daar flink geblokkeerd. En Charles Leclerc noteert even de snelste raceronde. Wij schieten hier door. Helaas. En krijgen daar de eerste officiële waarschuwing. Vanwege de bochtafsnijding in ronde nummer 5. Nog 20 rondes te gaan in de race. Zitten in ronde nummer 10. Als Leclerc naar P2 is gegaan. En die zet een aanval in op ons. Maar is hij nog niet voorbij. Nu volgt hier dat DRS gedeelte. En Leclerc heeft een snelle Ferrari auto. En zit eraan te komen aan de buitenkant. Maar blokkeert. Charles Leclerc blokkeert zijn linker voorband. En daardoor profiteren wij weer. Want we pakken de leiding weer af van de Monegask. Een leuk gevecht om de leiding. Albon naar 2 knokkend met Sainz. Voor P3. En in ronde nummer 12 duik ik naar binnen voor mijn laatste pitstop van de dag. Charles Leclerc duikt mee. Albon, Sainz, Verstappen en Perez gaan volgens mij door. Sorry, Perez komt ook naar binnen. Perfect job. 2.5, kom wat sneller. Laatste pitstop ook weer gehad en komen achter Mick Schumacher de baan op. En voor Lando Norris. Leclerc een plekje verloren. Ronde nummer 13 is het. Als wij weer aan de leiding gaan. Omdat Verstappen en Sainz en Albon naar binnen zijn geweest. En wij rijden dus aan de leiding in ronde nummer 14. Nog 11 rondes te gaan in de grote prijs. Tot nu toe een leuke wedstrijd in Saoedi-Arabië. En misschien dat ik dit circuit ook vaker op de kalender moet gaan laten terugkomen. Net als Portimao. Ronde nummer 14. En daar zit Leclerc aan de buitenkant. Wordt daar wijd geduwd. Kan hier misschien een betere exit hebben. Heeft ook DRS. Wij gaan al gelijk van lijn veranderen om te verdedigen. Daar zit Leclerc in ronde nummer 15 aan de buitenkant. Is er voorbij. Maar blokkeert daar weer bij de voorwanden. 6.6 seconden is het naar Max Verstappen. En Leclerc moet het weer helemaal opnieuw gaan proberen voor een aanval voor de leiding. Einde ronde nummer 15 is het. En daar zit Leclerc aan de buitenkant te kijken.
We hebben genoeg ERS over. We kunnen dat gat niet terugremmen. We moeten zometeen met DRS die wij hier nu krijgen, Leclerc terug zien aan te vallen in ronde nummer 16 van de race. Aan de buitenkant. En dat lukt. En duwen Leclerc daar wijd. Jazeker, goed gedaan. En hebben we trouwens de snelste race ronde in handen met een 1.32.970. Ronde nummer 24 alweer als wij de laatste race ronde ingaan. Charles Leclerc zit nog steeds achter ons. Verstappen, Sainz en Albon knokkend voor P3. En daar zit Leclerc aan de binnenkant. En we zitten in de laatste ronde van de race. En remmen terug naar Leclerc. Dan is deze binnenste knik voor ons. Duwen Leclerc daar mooi wijd. En dat is nog steeds P1. Goed gedaan. Nu is het vooral gaan verdedigen. Iemand is er uitgevallen. Ik weet even niet wie dat is. Het interesseert mij eigenlijk ook helemaal niks. Daar lichtjes de muur aangetikt. Maar goed, geen volvleugelschade. Jawel, wel volvleugelschade. Wel volvleugelschade bij onze auto. De rechter voor endplate is wat beschadigd. Minder downforce. Waardoor we minder snel de bochten door kunnen komen. Het gat naar Leclerc is een seconde. En hier gaan wij vooral last van krijgen op die snelle gedeeltes. Bij de bochten. 19e is het gat. En hebben de overtakenknop aanstaan. Om maximum vermogen te vragen van de auto. Dan volgt hier nu dat DRS gedeelte. Wat kan Charles Leclerc in de laatste ronde van de race? Het allerlaatste moment voor een aanval. Hij zit naar de buitenkant. Is er voorbij. Maar wij remmen hier het gat dicht. Nemen een kortere lijn. En zo pakken wij de race-overwinning in Jeddah. Goed gedaan. Uitstekend. Maar pak het niet als snel als race-onderpunt. Dat betekent wij staan nu 1 puntje achter Alexander Albon. P2 in het klassement. Geen probleem. Het seizoen is nog vroeg. Op naar de volgende. And that brings the Saudi Arabian Grand Prix to a close then, as we reflect on the team's impressive performance today. What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today? I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks. The faces on our top three look so incredibly happy as they make their way up to the podium. A much deserved victory and a brilliant performance from them all. Nou, hier ben dan dus de uitslag van de wedstrijd. Wij hebben dus de grote prijs van Saudi-Arabië pakken. Niet als snel als race-rondepunt. Charles Leclerc naar P2. Alexander Albon naar P3. Sainz 4. Verstappen P5. Norris krijgt driver of the day. En Perez pakt dus als race-ronde met een 1.19.6. Dat is heel knap. Want dat is een hele snelle rondetijd. Ik vind het best wel gek, want hij viel uit. En toen wij start-finish hadden gepasseerd, ja, hadden we geen snelste raceronde meer over. Perez heeft helemaal niet die tijd genoteerd. En is ook blijkbaar uitgevallen, maar heeft gewoon nog 25 rondes afgemaakt. Dus dat klopt niet. Daardoor missen wij een punt voorsprong op Albon. Maar goed, het is geen probleem. Dit kan een keer gebeuren. Pakken wel de leiding over van Ferrari. 6 punten verschil. Goed gedaan.
hopen dat Verstappen er dichterbij kan komen in de volgende race. Maar goed, de rivaliteit breekt dan mezelf en Charles Leclerc. Plus 5 voor mij, plus 3 voor Leclerc. 6 tegenover 5. Goed gedaan. Goed om te zien, moeten we zo vol zien te houden. Team Acclaim. We zijn nog steeds level 26. Max en ik zijn level 21. Ook goed om te zien. Dan door naar de sponsoren. Helaas dus van één sponsor niet binnengehaald. Ja, als die raceronde gewoon had geteld, ja, dan hadden we gewoon alle sponsoren binnengewerkt. Maar goed, is niet gebeurd helaas. $69.500 erbij. In totaal op de bank $36.02 miljoen. Goed gedaan. Maar goed, ik ga deze video afronden, mensen. Ik hoop dat je genoten van deze grote prijs. Heb je genoten, beloond dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de video dan. En vertel me niet leuk van mij, trouwens nieuw op mijn gamekanaal. Abonneer voor meer wekelijks F122 Mighty Grimmel content. Mocht je trouwens afvragen waarom er nu nog vuurwerk afspeelt in februari. Deze video is opgenomen op 29 december 2022. Dus vandaar dat je soms nog vuurwerk op de achtergrond hoort. Ik probeer het eruit te knippen. Maar goed, het lukt niet altijd. Dus vandaar. En volg me even op de sociale media. Mijn gebruikersnaam in de omschrijving. Dit was Jinan, mensen. Tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal. Gaan we verder met meer Formule 1 content. Tot de volgende keer!